Vadisje? Net naar Beppesje, doe maar eens Vadisje. Hast wat voet? Oeh. Ja, volle willen. Een fikje ook. Nee. Nou, dat wil ik net leren. Dat vind ik gevaarlijk. Hier gaan we los van de trap, maar het is nog gewoon een beetje vies. Goeiemorgen, een naaie dag, een naaie vlog. En wat geven we weer eens een beziekje? Best. Op fietsen, hè? Ja. Het gaat toch heel best. Ilde weet nog wel goed zijn stapje, maat. Weer zo wat lessen, maar het gaat heel tijd beter. Want zo was er hierna. Ja, en mensen hebben de dik altijd even een stapje en goed uitje. Maar van wie komt er niks hoor, een kibbel, denk ik. Zullen we het beziekje? Ja. Deze. Ja, dit liet het omheen zet. Pak die. Wil sturen. Ja. Ik wil net de troon horen. Waar was het net terug? Daar. Oké. Nou, komt lekker een busje op. Dit is aan de kant. Ja, dit is hier. Gebeld wachten. Even de bus voorbij. Ja. Dan gaan we weer. Nou, hier maar op. Nou, daar gaat ze. Nou, ze kan ik volle sneller zonder zietjeltjes, maar dat wel. Mooi vadertje, Blauwe. Goed zo, meid. Nou, het is klaar, jongens. Ze redt heel zelf, dus dat is wel mooi, hè? Nou, gewoon een oefening blauwen, dan komt de balans ook nog heel tijd wel wat meer. Goed zo, heel zelf stappen, ik zeg het. Tappertje. Zo maakt het. Dus ja, die en dan druk je een beetje, jongen. Ja, hindert niks, ik ga die. Eerst de heegste, de oren is het nou. Ja, druk ze een beetje aan en dan komt die oor erop. Juist hem. Nou, daar gaat ze. Ik denk dat het een rondje allemaal loopt, weet. Zie je dat ze op de orenkant weer erom komt? Of is ze stilstaan hier ergens? Het kan erg. Illy! Ja, daar is ze! Mag mij die helpen om weer verder? Ik dacht dat ze een rondje om. Was de Beppe te fietsen? Best. Ja, ze mag aan de vaste haar. Dat is de vaste. Die was de eerste haar. Vaders? Goed zo, goed zo. Beetje snel hier horen. Ja, beetje sneller. Nee, goed. Niks los, niks los. Als een beetje sneller, want dan bloos het meer in balans. Als het langzamer gaat, dan begint de fiets een beetje te wiebelen. Hey. Mag ik even ziekje? Ja? Zet hem er maar op. Juist hem. Zie je? Daar gaat ze. Vadisje. Remje. Ja. Ja! Super, zal ik Beppe even roepen? Rop ik Beppe even. Nee, daar loopt Beppe niks van. Zonder tjeltjes. Laat maar eens zien, kom maar zitten. Vadisje? Net naar Beppesje, doe maar eens Vadisje. Ja, goed zo. Orenkant weer op. Juist erin, want ze riet zo voet, joh. Ze riet zo voet. Alleen het... Eerst weer alleen nog het remje voelen ze nou wat spannend. Maar dat gaat nou wel goed. Dat wie juist nog wel even spannend, hè? Ja, maar dan trapen ze erop. Nou, en dan zoals hier is die zietzelf, dan bloot de fiets al staan. Ja. Dus moest even wennen. Nou, Maar het is nou klaar voor me. Ze mag nou nog in de achteruit rem leren, maar ik denk even een dingetje voor dingetje. Ze fietst nou dan al net zo goed, de voetjes er wel nice nog. Ja, zit je... Maar even een stand eraan, hè? Ja, doe een keer op de Nou, dit vind Beppe geweldigst. Wat knap. Is dat echt mooi zwemmen? Kun je heel goed fietsen? Ja, die hè, hallo. Ik zou even de guidesjes doen. Was het mij of bloos bij Beb? Nou, ik moet de schillen en wat... Skillen, dat vind ik wel lekker. Blomkool, oh lekker. Ja, voor het midden, maar... Ja, neem ik mee. Ja? Nou, dit lijkt wel een feestmaal. Dit mat ze maar net al hier in één keer. Wel lekker. Even weer wat anders. Ja, goeie.
Ik ga wat lekkers van hem. Hij skiltjes. Stukje. Ja, alleen. Ga er nou. Check, schiet even op dan. Ik zal even brakjes van hem pakken. Hoi hensjes. Hoi kanientjes. Hallo. Alsjeblieft. Lekker eten. Nou, lekker eten alweer. Mooi. Dag kanienies. Ik zal echt nog even wat van de hensjes heel even. Of de hensjes, de eindjes bedoel ik. Ik wil ze eigenlijk graag tam hebben, maar dat is nog net zo makkelijk, maar we proberen het hoor. Kom eens aan, zo. Nou, en dan nou zelf eens maar even nog een lekker bakje koffie. 4 uur op de planning. Ik was van de morgen nog even naar de omroep. Ik ga een oerlis en na je week is er een simmerborrel bij de omroep. En tegen mijn collega's zoek ik daar nog even wat voor helje. Wij zitten natuurlijk bij de personeelscommissie. En wie helpen die daar eigenlijk mij wat leuke dingetjes. We zoeken wat leuke glasjes en van die. Er wordt een beetje een Hawaii sfeer. Met parasoltjes of zo'n soort dingen. Dus dat zoeken we nog even een meidje en helje. En van een beetje binnen jaren en loosjeer. Dus misschien alweer nog even wat bedijn gaan zullen. Maar nou eerst een bakje koffie. Lekker. Ilda bleef mooi bij Beppe. En ik zal op naar de omroep. 2 vergaderingen, 2 oerlissen. En even wat spullen, Helly en Gary voor de simmerborrel van Nijweek bij Omroep Friesland. Op Nijweek bij Omroep Friesland. 2 vergaderingjes. En even mijn collegaatje op paard. Dus nou ja, ik zie wel even wat ik daar vlog. Maar krijg hoe het al je wat uitkomt. Dus eerst maar even in een peteerke. Nou, het pateer bij de omroep gaan we horen. Ik ben nu inmiddels met Nienke op paard. Hi. Hi. En we zullen even om wat leuke versieringsje van de simmerborrel bij Omroep Friesland. Nou ja, we zullen even struinen om wat leuks. Nou, iets in het Hawaii thema sfeer. Oh, wat klopt. Zie je? Nou ja, zeg. Ik zat gewoon zo. Ja, toch? Je wil Hawaii slingers, dus maar zo wil je ergens lezen, maar het zo zeggen. Weer ze. En rietjes. Jinglasjes. Hier zijn verschillende soorten van te mensen. Sure, met bloemkes of met beestjes, de fruit. Dat gaat zo wel. Nou, we zijn nog net wel heel slag. We hebben wel iets. Maar we zullen nog even naar de gruthandel. We moeten nog even glasjes gaan. En nog een mooi gekleurd drankje die erin kan. Dus helaas in het slagen. Op naar de gruthandel. Eerst de auto vinden. Best je werk alweer. Oh ja. Maar in het bin. Oh nee, ik heb geen karren. Ah, eerst maar zien wat vinden. Beetje luxe, voorzichtiger. Oh, dit is een hele grut aan. Wat is dit? Oh, we hebben heel minis, ja. Zie je dit dan? Nee, sherry. Ja, sherdissen in de wol. Of is dat weer te heeg? Eigenlijk moet het iets leger wezen, denk ik. Maar dit weer wel wienles. Ik ben wel heel mini, vies net? Boskat toch? Maar ja, eigenlijk ja. Haast wat voet? Ja. Oeh. Ja, dat is hem. Dat doen we. We hadden glasjes. Nou nog even om sinaasappelskiefjes en een mooi gekleurd drankje. Hier, hè? We zijn toch nog slagen. Gelukkig. 4 weken schoon, maar dan ga je even. We zullen weer weer om naar de omroep en dan gaan we daar eerst stallen en dan kunnen we het na je week altijd feest is, kunnen we het kleermaatje. Dus alles is te plak. We hebben gelukkig alles groen, alles hebben we nou hier mooi deel zetten en dan kunnen we dat na je week toen eens mooi inschenken en broeken. Ik denk dat het er heel leuk uitkomt te zien. Mooi sambonnenglasje met een oranje kleurig drankje. En nou, mooi, ja, het is net een paar saltjes met zo'n soort. Dat is dan uitvouwen, zo'n beestje of een stukje fruit, denk je. Die werkt met knutselen in de broek hierin. Dus ja, ik denk dat dat wel goed komt, maat. Ik zal op naar Broeksterwaard. Dus even zien dat, hoe het met de Ben is en met Beppe. Ach, hé, en waar komt hij aan? Mijn gouden mandje. Oh, wat een... Oh, jeetje, een hele delegage. Hoi. Hoi. Hoi en hoi. Hoe is het? Goed. Mooi. Je hebt zo'n watje. Ja. Weet al je heiten en memmen dat ik? Ja, Beppe had Ivan aan mijn snoer. Oh, oké. Ja, wat? Nou, ik ken het ook wel. Waar weet we zien memmen of hij weet het nog niet? We zien pakken Beppe Die weet het? en Minheid. En alleen nog dienheid van memmen en bericht haar. Zal ik dat even doen? Nou, leuk. Volle willen. Hebben we fikjes stoken? Nee. Let hem neer. Nou, dat wil ik net leren. Vind ik gevaarlijk.
Je mag je wel even lekker in de tuin watje. Vind maar even uit. Of even een krassen door de tuin. Op een paardjes. Verstappertje. Liek het me beter als fikjes stoken. Ja, wat ik wil echt nog niet. Je mag het maar even in vechtje. Fikjes stoken. Heel leuk betoog, maar net. Ik zou even naar de jongeren ben. Ah, ze ben boetenleeuw ik. Ja, daar ben ze. Joe! Hey, Wiefke. Oh, en nou je daar. Oh, weer een mooi stintje aan maatje. Leuk maar zo zin. Doe eens die mak. Maar we die bij de Orensteen van Diesel brengen? Ja, Best. die kant. Die kant om. Oh, we gaan die kant om. Nou, we komen aan zo weer bij. Nee, ik wil die kant. Nou, ik kan maar hier kant. Die kant dat het. Toe. Zeg een beter? Ja. Wat ga je dat mooi maken, man? Wat een leuk idee. Met kriet. Doe ik eens snel. Kom maar omheen. Die ik beet horen. En die ik nog. Oh, gooi, hak ze volle hand noer. Ja, het slaagt het. Nou, ik ben voet met de neus in de brui, hè? Hoe ben je het met je? Leuk. Het is leuk. Nou, mooi. Leuk. Lieke leuk als wat, zei ze dan. Ja, slaagt het dat? Die zal is Dieën. Ja, en dan ging je mooie stintjes maken. We gingen toen ook al een keer mooie stintjes maken, hè? Dan kun je ze mooi bielezen. Ja. Ja. Maar dan verven. Maar dat verven, nooit met kriet, hè? Ja. Wat ik van? Oh, je maakt wel verop, ja. Oh. Val hier mooi. Hij verop. Nee, ik ben achter. Voorzichtig, bied wetter. Hi, geitjes. Maar de machine, hoe mooi stien dat vooral in maken, hè? Maar eens even zien, hoe mooi. Wat vies je van? Mooi, hè? Nee, ik is net niet. Ik is alleen een shin. Was het net shin? Shin, hoe mooi. Zo is het ik niet makkelijk. Let maar als een shin. Maar speciaal let hoe mooi dat maken is. Zo mooi, hè? Ze denken dat het eten is, Lois. Ja. Dat mag maar net, hè? Nou, lees maar Del. Waar wil je hem haar? Waar is dit? Daisy. Daisy. En dat is Boeken en dit is Diesel. Lees maar ergens daar. Waar was een Waar is Diesel? Je lijkt Diesel, daar lijkt Boeken en daar Daisy. Ja, Daisy is... Lees maar ergens daar. Waar was hem haar? Jullie? Daisy die een hele oude hond. Ja. Die moest er bijna spuien. Oh nee, oh nee. Ilda, wel eens toe in Del, meid. Die Boeken? Ja. Dat is leuk. Die boeken weer. Mini-appeltjes. Ik heb er net eten, ik ben nog net klaar, maar ik ben wel schattig, hè? Hele mini-appeltjes. Ze ben ook al wat eten. Ja, die hadden beestjes al ons en de vogeltjes. Alweer appeltjes. Op de En je bent parkers altijd goed. Zie je hier ook parkers in? mini varkens. Ja. Paarden. Grappig, hè? Ja. In die minis. Maar die is nog vol. Dit binnen van de mieren, deze dingen. Grappig, hè? Dan klimmen ze erin, dan pakken ze alle ja, en dan nemen ze mij hun hals. Ja. Wie ben in het theater te hier, toch? Ja, dat valt me wel. Ja. En we gaan naar de water. Nou ben ik even op de camera. En ik hoor een beet. En waar wil iets vertellen? Waar wil ik vertellen? Dan hoor ik een beet, oké? Loop eens eerst. We gaan straks een scommel. Jawel. En wat was toen deze? We gaan vastsnacken op een trampoline. Ja. Nou, wat... En we gaan eerst naar de boot. Als ik hooi schrijven met die camera. Oh, hey, Google. En we gaan nou naar de boot met tante. Kijk mij. Ja? Oké. We willen nou bij het wetten. Wat ga je hem die mooi maken, de boord? Ja, dat gaan we mooi maken, toch? Jongens, tadaa! Nou, dan heb je nog. De huppels nog samen op een shirt met z'n goed. Hier gaan we ons van de trap, maar het is nog gewoon een beetje vies. En een roze trap hebben we. En, jee, is het eigenlijk wel mooi. En hier tussen zit wel water, maar dat hindert niks. Maar eens even zien. Op de boord, draaien piraatjes. Ja, En je hebt je draaien rinkjes aan die in Sjurk. ja. En- En we zijn echte piraten. Echte piraten. En we binnen Famke. Famkespiraten. En dan is tante de wemmenpiraat. Ik ben de memmenpiraat. Ho ho! Schip ahoy! Kom maar binnen. Nou, tante Blootje, ik ben bang dat ik er doorheen krak. Ik ben wat zwidder als Jem, hè? Ja.
Ja. Maar dan weet ik wel. Cool bootje, man. Echt een vikingboot. Gaan we naar de schommel en de trampoline? Ja. Dat is 1, 2 en 3 piraten nog wel. Oh, nou, dat is af. En voortbussen. Gaan we ruilen? Al hier op een andere fiets. Alleen echt trek, dat maakt niet uit. Oh. Dan begrijp ik even op de minifietsje. Op heel nog een fiets, nou, dat maakt me net. Dat is dat heel Nou, dat gaat net lukken. Nou, lekker bootje, jongens. Ontaast. Even zien, de schommel en de trampoline. Woe. Koekelie, koekelie. Hallo. Hallo. Hoe is die graag gewoon? Dit dat. Dit dat. Koek, koek. Oh, maar Sjem krijgt er even lekker van bed. Lekker. Zeur je erop. Lekker, lekker. Drinken. Maat. Is het lekker koest, vriend? Vriend. En we binnen weer thuis. En wat eerder binnenkwam, al het spul van de Tomke-clipjes. Dit is van het clipje met de muziekinstrumenten. Dan krijg ik een heel mooi gekleurd pak hoor. En Lois, Ildau en Famke die. En maak je maar eens even zien, want ik draai de camera om. Wie maakt je nog een clipje van Ildau en Mem? Ildau. Oh, wat die squantjes is zien. En Mem. Gaan we helemaal in de jaren 50 chique stijl, hè? Oh, en een ballon. Dus ja, het spul is al je binnenkwam. Het past, de schoen past, de jurken passen. Dit pak ik nou net past. Maar het zei ze dat er wel heel gekleurd is, maar het stiert op een clip vast mooi. En die pakjes, ik denk wel dat het past. Dus super leuk. Ja. Zullen we die hebben? Maar wat die kan passen. Ja. Nou, mijn eigen pakje mag nog wat aan wennen. Misschien dat ik nog een jas koop en nog een riempje bij om. Kleuren vind ik wel mooi, maar het is wel heel... Dat is echt leuk, wonsje. Ja, zit er ook in, hè? En draai dus even om. Het is een broekpakje, hè? Mooi, man. En leuk, kijk, dat fluitje erbij. Superleuk. Nou ja, de claim en binnen van de clip. Echt heel blij op mij. Van ons zoek ze, voelst u dit een leuke vlog? Ah, nee, voelst u net een leuke vlog? Abonneer je, zet een blauwtink omheen en vier. Met het chillen te downloaden van die tablet als telefoon. Op naar je chitsvlog en binnenkort de clip op Paris. Hey hoi!